Ambulance Zorg Groningen, heet ik u van harte welkom op de artsreceptie van onze collega Cor Stelma. Cor, we hebben vorige week, of 14 dagen geleden, hebben we ons exitgesprek gehad. En toen hadden we het ook nog even over een toespraak. En toen zei Cor van, niet te veel toespraken. Hè? Maar ik denk van, niks is ook niks. Dus even een kleine anekdote van mijn kant. Ik denk dat dat wel goed is. Cor, jongen. Voor 39 jaar geleden, bijna 39 jaar geleden, heb je carrière begonnen bij Van Assen. Daarna ben je ook bij de firma Van Dijk, bij Albert en Ali in dienst gekomen. Daar heb je ook kennis gemaakt met het ambulancewerk. Dan was je in eerste instantie was je ambulancechauffeur. Toen kreeg je de kans van Albert Van Dijk om ook de opleiding te doen tot ambulancebegeleider. En ambitieus zoals je was, heb je die kans ook gepakt. En toen was ik al ambulancebegeleider. Maar echter door een wettelijke verandering mochten er geen ambulancebegeleiders meer achter in de auto. Dan moesten er verpleegkundigen komen. Maar dat vond je echter helemaal niet erg. Want zo vertelde je mij ook van, het werk van ambulancechauffeur is eigenlijk veel mooier dan achterin bij de patiënt. Dus er was geen straf voor jou. En dat deed je dus ook met plezier. Want heb ik hier opgeschreven, het regelen van de zaken om de hulpverlening heen in een omgaande contact met de patiënt en ook met de familie en omstanders van de hulpverlening, dat vond je gewoon het mooiste om te doen. En je hebt ook aangegeven, ook tijdens je exitgesprek, ja, een beetje een raar woord vind ik er altijd, maar goed, zo heet het nog een keer. Als je het ook weer over zou doen, dan zou je ook weer ambulancechauffeur worden. Nou, dat vind ik toch wel heel mooi en ook heel bijzonder. Je was een toegewijde collega, je bent nog steeds een toegewijde collega, zelfs in zijn laatste, Carl heeft het laatste jaar heeft hij seniorendagen gehad, mocht hij niet zoveel meer werken, maar toch heeft hij nog een paar extra diensten gedaan, omdat er veel ziekte was. Je kon Carl bellen en Carl zegt, maar ik kom eraan, geen enkel probleem. Dus Carl was heel toegewijs. Je meldde je huis nooit ziek. Maar ik heb een anekdote al gehoord, toen was je met de scooter over de kop gevlogen. En Cor had sturen in zijn buik gekregen. Het was wel een beetje pijn. Ah, zegt Cor, daar kan je best om werken, dat is geen enkel probleem. Je reed die dag met Henny Meiboom en je was net toevallig reed in Delzicht. En je liep met de brancard in de hal en Henny keek achterom. En plots lag Cor op de grond. Geen Cor meer, wat bleek nou? Cor had een milderatuur, dus Cor moest acuut geopereerd worden. En zodoende lag je in plaats van op de ambu op de operatietafel. Nou ja, zoals velen van jullie weten, heeft Cor een hele mooie camper. En die camper die gaat nu, heb ik begrepen, een hele belangrijke rol in jou en je vrouw Adrie leven spelen. Want je gaat straks met de camper en ook met de caravan, heb ik begrepen, naar Spanje. En dat is de bedoeling dat de caravan erachter blijft en dat je dan met de camper als het ware een beetje overwintert in Spanje. In zijn huis is te koop, begrijp ik. Dus als je nog een huis wil, een huis in aanbieding. En dat is de bedoeling dat je overwintert in Spanje. En dan in je chalet in Drenthe, denk ik. We zitten in Drenthe. Als je in Nederland bent, dan ben je in je chalet in Drenthe. Nou, dat lijkt me een goede deal. En als ik zo ben, zo lijkt het ook mooi om zoiets te kunnen doen. Cor, jongen, ik wens jou en je vrouw Adrie dan het allerbeste. Ik wil je danken voor de fijne jaren. Je was een hele fijne collega om mee samen te werken. Ik wens je nog veel geluk en ik hoop dat je nog jaren mag genieten van je vrouw en van je kinderen en van de camper en je chalet in Drenthe. Cor, jongen, dankjewel. Namens de stichting heb ik nog een klein percentje. Gaat je vrouw nog gebeld om de voice mail ingesproken? Dankjewel die mensen dat jullie allemaal hier gekomen zijn. Ik waardeer het heel erg. En ik kijk de collega's van de post, daar ben ik dan mee, maar volgens mij hebben jullie ook nog wat voor Cor, of niet? Abel was een beetje een ceremoniemeester, of wie? Ik zie er wat beweging. De collega's hebben ook nog wat voor jou, Cor, dus... Thank you.
Ik had er niet meer zitten, hè? Die gaat het zak verdoen. Oh, wow. Ik heb ook van alles. Ik heb ook van alles, zegt hij. Oh, wacht even, ja. Ik kom van alles. Ja. Ik wil een hele beteugd aan de Goed, Cor, ook wij als personeel zijn er, maar niet alleen als personeel zijn er, maar dat vertel ik je zo. Hebben natuurlijk van alles voor jou geregeld. We hebben jou dinsdag en dan kijk ik even Dineke aan en Geert, volgens mij. Die hebben de meeste dingen van afgelopen dinsdag voor jou geregeld. Nou, volgens mij hebben heel veel mensen al via 112 Appingedam kunnen zien dat Cor opgehaald is met een motor met zijspan. Nou, het was net onze koningin. Ja. Zo te zwaar. Ze heeft volgens mij een prachtige rit door Appingedam gehad. We hopen dat je een leuke dag hebt gehad. En we hopen ook dat je een nog een beetje een intensieve dag hebt gehad op de auto. Nou. Goed. Dan het volgende. Jij gaat inderdaad nu wat meer aandacht aan Adrie besteden. Oh. Dat wordt ook tijd, want je hebt volgens mij iets van 39 jaar gewerkt. En dan wordt het ook tijd dat je nu wat meer aandacht aan Adrie en aan de kinderen gaat besteden. We hebben voor jou iets moois gemaakt. Zoals je weet krijgen de meeste mensen altijd een boek van ons met wat anekdotes en persoonlijk geschreven dingetjes op papier. Dus je mag naar voren komen, dan krijg je in ieder geval het eerste cadeautje van ons, namens of uitgereikt door Dineke. Verder hebben wij natuurlijk, Johannes is erbij geweest, er zijn nog meer mensen, Dineke heeft wat foto's gemaakt, dat hebben we ook voor jou op een schijfje gezet. Nou, dan kun je die ook in alle rust met Adrie en de kinderen bekijken. Dankjewel. Het volgende. We hebben een prachtig, waarschijnlijk weet je het wel, een fotocollage. Die mag je nu gelijk uitpakken. En dat zijn foto's van Cor vanaf begin tot het einde. Van wat leuke dingen die toevallig door je handen op de foto gemaakt zijn. En die zitten nu in de fotocollage. In hergebruik. Ja. Daarvoor danken wij natuurlijk Johannes nog steeds voor de medewerking voor het maken van de fotocollage. En dan zou ik eigenlijk Adrie ook naar voren willen hebben. Want het volgende cadeau is niet alleen namens personeel van Post Appingedam, maar ook namens Adrie en de kinderen. En Cor, dit wouden we dan met z'n allen ook aan jou overhandigen. Geniet ervan,
Want wij weten dat je zelf enorm muzikaal bent. En misschien vind je dit ook wel leuk en dan kun je eens kijken wat je misschien nog kunt gaan worden. Zomaar hem af. We hopen dat jullie hier heel erg van gaan genieten. Oh! Dus Cordy heeft namens personeel en Aarde in de kinderen een arrangement in Scheveningen gekregen voor Mary Poppins. Met een overnachting, een warme maaltijd erbij. Geniet ervan. En laat het ons horen hoe het geweest is. Dank jullie wel. Zo, dus met de hele familie gaan we naar de...